We gaan even een trompetles doen. Want het schijnt dat je ontzettend fan bent van voetbal. Maar nog nooit zo'n toeter in je hand hebt gehad. Nee, dit wel. Nou, dat is heel makkelijk. Je zet dat ding aan je lippen. Ja? Ja? En dan blaas je er heel hard doorheen. Ja, en dat is dus niet goed. Nee. Dus wat je doet is, je doet eigenlijk dit. Maar wel heel veel lucht geven. En dan draai maar even bij. Dan moet je eigenlijk zoveel lucht geven dat je de achterkant van het theater, dat je daar naartoe blaast, ja? Ja, maar we eens proberen? Ja, komt-ie? Wat vonden we ervan? Zullen wij het maar even voordoen dan? 1, 2, 1. Goed genoeg?